En geregistreerd een aantal Gert-Jan van Olst, Elisabeth Sof te Gameren en Jan van Zijl te Gameren. Preferente Ferro, wie kent hem niet, tekent voor het vaderschap van keurhengst Negro. Dressuurkwaliteiten, en wellicht ook deze kwaliteiten heeft hij dus niet van het vreemde. Wat heeft vader Ferro veel betekend voor zowel sport als fokkerij? De sterke en uiterst predikaatrijke middellijn van Negro onderstreept nog maar eens dat de kwaliteiten van deze hengst niet uit de lucht komen vallen. Hengst van 2 keer de hengstencompetitie is deelnemer aan het WK voor jonge dressuurpaarden geweest en door Anne van Olst uitgebracht tot lichte tourniveau. Bij andere stamboeken zijn een aantal van zijn zoons goedgekeurd en bij het KWPN kennen we zijn zoon Troy. Enkele nakomelingen die het goed doen in de